Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Listen to the radio, all the music that is on. But every song they're playing is about a love that's gone. 100,000 miles it seems since yesterday. It hasn't been that long, but fate just lays it on that way. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. We hebben een bijzondere gast aan de tafel voor het Omroep Friesland Café. Oorlering is zijn laatste, Alf de Bundel, bloed prikken. En ik had hoe Abe de Vries schroever, werkzaam voor het Fries Dijblad, maar al heel lang dwaande mij taal. Maar ik een man van de vrood en de protte reiziger. Ren genoeg om met mijn zutten nog in van een bak koffie en een goed peteer. En mooie muziek ik nog. Abe, mooi is er best. Goed idee, Willem. Welkom. Ja, dank je. Hoe is het? Ja, nee, goed. Het is al een beweging hè, op de kranten. Wij beginnen maar in AI, wat liedser 10. En dat is een oergang, daar moet je even nog wennen. En dat komt van alles op het jaar. Dus die hebben, dan moet je op je alles tegelijk doen, plannen schreeuwen en afspraken maken. En dat ben ik net wend, want ik ben 10 jaar redacteur geweest. En dan zit je mooi op een bureau en hoort zien ongeruchtigheden wat op te rijden, zeg maar. En dat kun je mooi doen, hè? Hoe nergens heen, zeg maar. En dan besteden we het nou wat oors. En ik heb er ook zo nog niet. Want ik moet zelf graag schreeuwen. Maar het klinkt ook een beetje dat weer losmaakt in de auto ergens heen. Je bent ergens heen. Je bent voort, je praat volle meer met mensen. Dat is al hartstikke mooi, want ik heb natuurlijk altijd als dichter altijd wel wat de neiging om waardoor wat tegen te houden, zeg maar. Dus dat is het mooie ervan. En ik heb nog een column gekregen op Sneun, de Friese column in de weekend op Sneun. Dus dan maak ik wat fine van alles en nou wat. En de ene keer gaat dat dan over Friese zaken, over taal of over de politiek hier in de provincie. En de andere keer heb ik het over Rusland of Afghanistan of neem maar op. Ik wil natuurlijk net dat Fries alleen maar broek wordt van Friese dingen. Dat mag je overal schreeuwen kennen in die taal. Ja, de doorstit wel hier precies, maar... Ja, je ziet vaak dat mensen die het Fries schreeuwen. Als je een Friese tekst in de krant leest, dan kun je er hartstikke vergeven op innemen dat het over Friese dingen gaat. En dat is natuurlijk wat nu, want dan versterk je eigenlijk het reservaat dat het Fries taal is. En dat mag net. Je mag het erin. Je had de oer alles schreeuwen kennen, zeg maar. In de taal van thuis zat dat dan niet. Ja. Oorlering is die bundel, bloedprik in november presenteren. Ja. Wij moeten die zelf definiëren, Maarten, maar best meer dichter als journalist? Of hoe verhoudt zich dat tot elkaar? Of hoort het elkaar mooi in evenwicht? Dus zei ze, hoe daar ben ik inderdaad met hele concrete, nuchtere zaken bezig. En jongens, jou medaal in mijn dichtersbubbel. Nee, zo wil ik het net. Nee? Ik ben natuurlijk journalist en krantenman op zwaarste plak. En dat dichtje is net iets wat ik alle weekenden of zelfs maar alle maanden doe. Dat is van mij, werk het dat de roos. Ik ga net alle dagen aan een bureau zitten en dan wacht ik tot het me wat invalt en dan tik ik wat op. Hij dicht het die matten schreeuwen. Nee, dat heb ik net. Dan in de oor zit de dij van Len. Ik schreeuw al een soort, zelfs voor de krant, dus daar kan ik al een soort van die energie in kwijt. En dichtje is voor mij echt iets wat onwaaien komt om stuit. De debat wat in die leven, wat invloed op die heeft, wat die rekkert. En dat kan onleiding wijzen naar de poëzie. En zo wie dat mooi bloed prikken. Ik ben 2 lien ziek geworden. Hier in een, zeg maar, verskorde bloedjarmoede. Eigenlijk van iedere week op de oren merk ik dat.
En dan ga je naar de huisdokter en dan zegt hij, ja, die HB, of hoe je dat heet, ik ben niet zo die HB leuk, is 3,4. En dat hier boven de jongen geweest matten. Dus nou ja, een ziekenhuis en daar een dag geweest, 2 dagen en 3 poetjes bloed. Maar goed, er kwam nog een ooroperatie achter bij al met al lag ik 3 maanden op de bank thuis. Onder prednison. Ja, en dan wil ik wel wat wekker, hè, want je zo'n geweldige zoene levensstijl had ik er net op na. En nou ja, samen een wake-up call. Nou, een wake-up call, ja. Maar je begint dus, je bent wel van de kaart, zeg maar. Hè? Domme vraag, ja. Kist u het zien in eigen bloed of niet? Jawel, ja, ik val net flauw. Dus ik ben verbonden, maar dit geheel ben ik al 30 keer bloedprik, denk ik. Dus... Nou, mensen hadden gloepen. Nee, ik deed geen les. Ik heb wel een hekel aan de prikking, want de ene kent het, bij de ene is het samen kleer. Ja. Maar ik heb wel mooi maken dat ze 4 keer beziekje te... Kijk, in die wereld hij knoeiers en vakmensen. Nou, of die Ieren die willen net, weet je wel, die loeken hebben om, of dat schiet ik te kennen. Of ze zoeren de boel vacuüm en dan komt er weg in bloed uit, of weet ik het. Dat is een hele kunst. Ja. En dat is, nou ja... Maar best wel een beetje zoen, mag ik dat vragen? Nou ja, mijn bloed is goed, dus ik heb lijst... Ze trekt net meer uit, maar dat zijn net alles. Nou ja, een Annelien heb ik voor het lijst prikt en dan krijg je een paar weken later een telefoon van de internist en die zei, nou ja, alles is geweldig best en niks aan de hoorn en we hoeven net meer te controleren. Nou, dus dat ik niet mooi, hè, maar je krijgt er wel een tik van. Je krijgt wel een tik van mij, geestelijk. Dus, nou ja, en die bloedprik is eigenlijk een... Ja, het punt is, dat dichtje is net waarom te brengen daar enkel maar biografische feiten. Die biografische barren, dat is vaak het opstapje. Het fundamentje was broekst om er wat van te maken. En het gaat bij die gedichten natuurlijk om hoe je dat door. Nou ja, en ik ga hem lezen, de bundel, een gruttal. Ik ben wel heel persoonlijk, hè? Nou, ja, weet net. Ik kreeg er een heel smerig gevoel bij, wil. Ja, nou ja. Zo, dus wel even die zichzelf even... Ja, maar zij is het natuurlijk net. Dus dat het is... je probeert je eigen ondervindingen zodanig te vormen dat de andere mensen er wat in weer kennen. En dat de andere mensen denken, oh ja, maar maar ik wil ook komen kennen. En het is net zo dat die gedichten altijd precies weer spiegelen van hoe ik mijzelf viel. Want als er een dichtje slaat, dan begint ze te uitdreeuwen. Dan begint ze dingen voor te litten, want die was er net in. Dan begint ze oren dingen aan te zetten. Voor bepaalde effecten die ze bereiken wordt. Het is een verbeelding. Het is een verbeelding. Dus dan mag je net denken dat het al een autobiografie is. Natuurlijk is het altijd, ik heb altijd wel iets ervan zelf mooi maken. Maar dat is net nieuwsgierig, want die dingen die ik mooi maak, die horen mensen niet wel mooi maken. Wat nieuwsgierig is aan poëzie, is hoe een dichter het op papier zet. Wat van technieken die broekt, wat van beelden die broekt, wat van sfeer, wat die erin lezen wil. Nou ja, de kleur, zeg maar. De kleur van die dingen. En nou ja, dat is, het wordt mij wel eens het volle, als we poëzie hebben, we wel eens het volle op de dichter spelen, op de man spelen. Maar wat ik ben en wat ik zeg maar viel, dat is net... Dat hoef je net te weten om zo'n bundel te waarderen. Het is een creatieve uiting, hè? Ja, je boetseren de je verwarm je de werkelijkheid. Ik maak het misschien wel veel slimmer dan het weer. Ja. Omdat ik een drama queen ben. Dus ik maak graag goed dreeuwen en ik wil graag provoceren. Ja. En wat prikkel je, zeg maar. En dat vindt iedereen altijd even aardig. Maar nou ja, dat zit nog een keer in business. Dat wil je wel wekker met z'n allen, toch? Ja. Ja. Dat bloot te leven in de brouwerij. Ja, dat wordt wel heel... Maar het zie ik wel ooit naar dat bloed prikken. Dus dat is wel, het is wel die skok zit wel achter die bundel. Ja, is wel spannend vest, dus? Nee, maar van mezelf. Hè. Ja, even een... Van hier op daar door, dan best op in de tanks dat er niks aan de hoorn is en dan best samen lijst ziekenhuis. Dus. En dat wat een soort mensen net ik heb. Dat is mij al eerder oerkamer. Ik heb in 2014 ik kreeg een liedse hartaanval. Op het werk, dus dat wie ik al dat is moeilijk te accepteren, zeg maar, dat je lief je zaak in de steek liet. Hoewel je wil weten dat je lief net werkelijk verwend hebben, maar dus je kinderen wacht, zeg maar. Maar ja, zeg je het toch. Ja, rock'n'roll.
Toch? Nou ja, het is wel wat... het is wel als je dit soort dingen... Ja, ben ik mensen die gooien een hele leven om en die worden vegetariër en die beginnen te trimmen en die beginnen naar de Had je sport. hem in het leven omgooid? Nee. Ik net een beetje zoen? Nee, ik net een beetje. Nee. Nee. Ja, wel proberen, maar ik ben net zo'n... Accepteert dus. Dit is het. Nou, net geaccepteerd, maar ik ken het net volgende lang gewoon. Dat slaagt het net. Nee, maar accepteert meer van dit ben ik. Ja, dit ben ik. En ik probeer die er dan... van die net zokarige wederwaardigheden probeer ik wat moois te maken. Namelijk kunst en poëzie. Nou, poëzie. Hartstikke Ja. mooi. En gelukkig schulpt nog steeds voor een, vind ik persoonlijk een hele mooie krant, een Fries Dagblad. Ja. Hoe dreigt de team misschien ook binnen op dit moment Ja. in überhaupt de hele mediawereld? Alles is in beweging. Maar ja, dat jouwt ik wel weer energie op een gekke manier. Ik heb het aanzien wijdwijdig hoe ik hoor natuurlijk de verhaal van de poëzie en die invulling erbij. Maar ik had die de horrorvragen gesteld om 4 platen te zien. Ja, dat wie een... Voor een net muziekliefhebber is het een horrorvraag, want dan moet ze met 4 platen komen. En voor een muziekliefhebber is het echt een horrorvraag, want dan kun je wel met 50 nummers komen. Maar stiekem vind ik het wel leuk, want wij komen hier dan uiteindelijk mee hoor. Nou, eerste nummer, wat we super correct draaien. Draaien we van vertel het zelf maar in, Dylan en Clark. Dillard. Dillard en Ja, Clark. Doug Dillard en Gene Clark. Ja, dat is... Nou ja. Een beetje van u beide stiet, dacht ik, of niet? Ja, dat is een nummer uit 1968. Ja. Ik ben van 64, dus ik ken dat net. Te jong om dit heel bewust Net mee werkelijk mooi maken. Maar het heeft natuurlijk wel met mezelf te krijgen. Ik kom uit Vietnam. Lies Dwarpke, maar in hier een 60 Zandrecht naar loonarbeiders dwarp. En uit een gewoon Fries vermidden. Met een geweldige hart en een nog volle leveren mem. Maar dat wie mensen, ja, dat wij thuis wie er net volle, nou ja, mag ik dat zeggen, cultuur in de zin van muziek en literatuur wie er net zo hele vol. Dus je hoort hier James Last en de Three Jacksons. Op plaat? Op plaat, ja. op LP's natuurlijk. Ja. Dat, hè. En uit Memley is dan wel Consalik. Die oneindige riege, wat zwiertige romances die de man schreeuwen had. Die werden razend populair in Nederland toen. Dus ik kom net uit een geweldig cultureel ontwikkelen vermidden. En toen kwam ik, toen in hier een veertje wie er een Amsterdamse socioloog, die kwam in het dorp te wonen, maar een geweldig leuke dochter. En ik kwam daar een soort, en dat wie echt zo'n Bourgondier, waar je hier thuis om 6 uur. Ja, normaal, dat wie de tijd. Zij ze horen thuis. Ja, maar daar waren we de ene keer om 9 uur door, een keer om 8 uur, dus dat kwamen we net samen wonen. En daar waren een soort alcoholnuttige jongens. En dan draaide hij platen. En zo kwam ik bij The Birds en die hele, beetje die hippie Americana. Dus wel in een onrekking. En David Dillard en Clark is voor mij is dat een, symboliseert dat soort muziek. Hè? Hij draaide Neil Young en van alles nou wat. En dat wie voor mij nee. Ik hoor dat net. Het is dat jonkje dat maar hier op een moeilijk naar te zien. Ja, dat nou, soort mensen nog net. Ja, dat vind voor mij onttrekkelijk. He, want dat ben je een uitwaai om die hele verhaal te praten die thuis net onder de kwam, zeg maar. Nee, maar ook überhaupt. Hè, dat betekent om mijn eigen boord. Die kwam dan ook op een gegeven moment kwam de Squam-familie uit Hilversum moedervlier. En die man die dan de auto was ging zien snijden zijn kleren voor de muziekgevoel. Oh ja. En alsof er een soort aliens uit een spaceship stijl. Wat ben dat van meesken? Ja. Is dat gevoel lekker een beetje of... Ja, nou ja, ik zeg natuurlijk wel dat natuurlijk ook milieu wie als wat wij thuis zien. Ja. En wij hier thuis hartstikke best. Ja. Daar heb ik helemaal, maar ja, Nee, maar zou wie dat doen? Zou wie dat doen? Ja. Dwarpje. Ja, dus hard wie boerenarbeider en die heftruckchauffeur West op CPC. En dan die kerel wereld daar onder de CD. ja, mooie wereld vind ik. Maar ja, ze dat is een wat man. Dus dat, ja. Nee, dat Nee, ik kan net zeggen, maar het is mooi. Ja. Ik kom ik aan met fietsje, maar... ja, maar het heb ik nadeel. Ja, het waait er altijd. Als het waait, dan waait het hut. En dan... Maar die mensen, ja, die man had wel hij leeft ook nog, hij woont in Haas, jouw stad. En hij had een soort invloed op mij gewoon. En ik vond die vrijheid die dit nummer eigenlijk ademt. En dat reizigen wat erin zit. 15 miles to Memphis.
is hij onderwijs, want hij had een ongelukkig leven achter hem litten. En nou, wat maak ik nou? En er komt nooit meer goed. En de radio die draait altijd maar levensplaatsjes en hoe levens die het voortbinnen. En hij zit, de spreker in dat vers, in dat gedicht. Eigenlijk is het een gedicht, in dat nummer, die is er helemaal mee on. Maar ze brengen het zo, al is het eigenlijk net van een honger. Het is best een optimistisch nummer. Dus, en het is baseerd op die banjo van Doc Diller. Dat wie in die tijd een verneemde banjo-speler in die Amerikaanse muziek. Ja, er is gek naar banjo's. Nou ja, ik weet niet hoe dat komt. Het is wat oors. Het is een instrument wat uit de bluegrass eigenlijk komt. Het heeft een hele sterke folk-uitstraling, zeg maar. En dat mag ik heel graag horen. Dat komt ik... Ja, en het leidt ook altijd op de muziek, vind ik. Het geluid van een banjo is vrij hut. Ja. En hoe is dat ook produceert? Paf, het is er altijd. Dat is er altijd, ja. Een bas verdwijnt nog wel eens in een mix. Ja, maar die banjo, dat is... wel eens, maar een banjo is eerder. Hij houdt dat in dit type muziek, ik zou mooi rinnend ritme. Zo dan, dat vind ik heel ongeregeld. En een van de modernere muzikanten die dat soort bespelen, is natuurlijk die van 16 Horsepower. Die zoek hoor ik in het liedje zetten. Maar dat, nou, bij maar 5, hè? Maar dat slagen net wat. Ik mocht maar 4 kiezen. Du hast het neemt. Ja, maar die vrijheid dus. En die hippie-tijd en die ontspannende manier van leven en dat culturele wat erachter ziet. Hij leest dit dan ik wil voor uit Geert Reven, nader tot u. En dan mooi een glas wien erbij en dan skaten van gniezen. En dat ik wist net dat dat mogelijk was met literatuur. Dat je daar om gniezen kon. En, ja. Dus een beetje een soort... wekker worden. Nou, de venster op de wereld. Hier dus dat wil ik eigenlijk maar dat nummer een beetje jaren letten. Maar staan even uitlezen waarom we R.E.M. draaien hier. Een toffe band trouwens, met het nummer So Central Rain. Did you never call? I waited for your call. These rivers of suggestion were driving me away. The ocean sand. R.E.M., The Rapid Eye Movement, So Central Rain. Die op het, ik neem maar even het horrorlistje. Het zei niks hoe ze smaak zit ik er maar even bij. Maar meer hoe de vraag dat ze maar 4 platen niet leveren in matten. Op het listje van Abe de Vries. Gewoon schreeuwer, journalist. Ja, man, net alleen het overigens van gedichten, maar ook van essays. Schreeuwen. Dat schreeuwen, ziet dat er al betiert in trouwens? Ja, ik wie goed in taal. Wat ziet u thuis op de slipkamer al? Wist al met schreeuwen? Nee, dat net. Wie meer plaatsje draaien? Ja, plaatsje draaien. Ik hier altijd ik wel belangstelling net alleen maar van de muziek van nummers, maar ik van de teksten. En ik wie goed in taal. Ik kon net goed rekenen. Dat is weer een ramp. Dus wiskunde, dat koek ik al je net letter. Maar taal dat ik ook wel alles me weer. En alle taal? Of zei ze van nee, het Nederlands, het Fries, het Engels, daar zit ik een verschil in of net? Die taal leidt je beter door, hè? Ja, nou ja, als je Fries hebt, dat praten wij thuis. Ja. En net altijd geweldig goed Fries, want dat wie gewoon dwarsfries. En wie namelijk vlak bij Haas, dus dat kist om mij ik wel ik praat bij de Friese Academie, zoals ik denk, waarom praat je gewoon net beter Fries? Maar ik beziek het wel goed te schreeuwen. Dus dat is dus wat, dat is het wat oors. Maar wij praten natuurlijk Fries en wij hier een onderwijzer in de kast, die kwam dan tussen de midden en het waren onderwijzers van mijn naam, die kwam tussen de midden bij eten, of jongens, waarom niet met meer. En ik zou daar gewoon wel op tafel sleutel. En dan kreeg ik dadelijk Kai. En ik dacht in die tijd, jongen, had toch op op de Emily. Maar later, ja, dat is altijd wel een beetje mijn theorie geweest. Ja, later als dat dus die maatschappelijk wat in positie voor heeft en dan ben je ergens en het ben je en et cetera, die leven is wat op een rit. Dan wil het wel zo wijzen, dan ben je ergens in de 30 en dan ontdekt die eigen thuistaal. Denk ik maar meer Friesen. Die ontdekken dan, die hebben dan alle waardingen om eerst naar de universiteit te gaan en weet ik wat. En dan ontdekken ze het Fries weer. En dan waren dat is bij Dijek zag je. Ja, dat is bij mij die. Mijn kwam te versteren in 1998. En die wie nog maar 55. En ik hier, dat was mijn grote klap, zeg maar. En ik hier toen al wat Friese gedichten lezen uit de spiegel van de Friese poëzie. En die toen kreeg een paar hier uit.
En ik wie iets van Elsevier, het blad, soort in Eerst-Europa, alleen nog op een paard, maar om reportages op te sporen en te schreeuwen. En dan best jongens in een hotel, maar een hotel hebben, laat alleen nog maar die laptop ik bij het. En dan denk ik, ik ben te dicht. Dat deed ik al toen ik student was, maar toen deed ik het in het Nederlands, maar nu wil ik het niet. Nou wil ik het in het Fries, want ik kon net hoe dat verlies schreeuwen in het Nederlands. Ik denk, ik ken net moeder beginnen te schreeuwen. Dus Nee, wat moeder bestaat net. nee, dat is je mem. Dus, maar goed, dan is het een mooi probleem, want ik ging geen Fries les gewoon op squallen. Ik net op middelbare squallen. Moest dat al jezelf uitvinden. Dus je denkt dan, eerst begin je maar wat te krabbelen in. En dan denk ik, die staveling liep nergens op. Dus denk maar, een soort fonetisch eigenlijk. Dus. Een soort woorden heb ik net. Nee. Dus je moet het woordboek erbij hebben. En dat is mooi taal toch zo. Is dan minder iets taal die net, je net die onderwijzing krijgen. Dan ben je gewoon, we min of meer gehandicapt de raad in skopt. Maar goed, ik heb dat redelijk snel aangemaakt. Redelijk gauw. En ik ben toen om Utens begonnen met Fries dichtje eigenlijk. In 2001 denk ik, 2001. Want daarvoor had je een periode, zoals je het zelf bleef, had je studeren in Amsterdam. Ja, daar is dit R.E.M.-nummer eigenlijk een onderteken op. Daar moet ik nog even naar toe, want dat zit een beetje symbool voor die tijd, denk ik. Hè? Want hoe wie überhaupt de tijd in Amsterdam voor die? Als politicologie wie een seks, drugs en rock'n'roll studententijd of net? Nou, drugs en rock'n'roll wel minder seks, maar het wie al met al een ramp zit. Maar ik wie natuurlijk, ik wie wel een toek, ik denk wel een toek student, maar ik kon dat leven alleen nog in die stad net werkelijk goed organiseren. Wie te volle in leven in de fast lane? Nou, nee, ik wie geweldig wel grepen terug de staf, hè, politicologie, dat wie in die tijd nog een redelijk neo-marxistische studie, dus dat wie rebels, hè, als die politicologie daar. En ik weet dus alles van de staat in de kapitalistische maatschappij. En, wat ik begreep, doe komt wat uit een reet neest, toch? Of net? Ja, nee. Wij ik mij volgens mij nog voorzichtiger. Nou, bij u zijn geen communist dus, maar dat wie natuurlijk in de tijd van Joop den Uyl. En als er verkiezingen hier waren hier de posters aan Ruud. Nou, prima dan, en dat ben ik. Dus dus mensen zie het letterlijk nog in een skaatfractie van de partij van de PvdA in Haas. Ja. Dat weet je net helemaal vreemd is. Nee, dat weet je net helemaal vreemd. Maar op de universiteit lijkt het ik ben wel wat radicaler toen. Nou, maar die een beetje bij de leeftijd, dan. Een beetje scherper. Wie is een barricade man of net? Nee, ik wie meer een nadenken. Want we hadden hier een 80, een hoop onrust in de wereld. Het wie net een leuke tijd in Amsterdam. Van mij net. Krakersrel. Van mij wie het geen leuke tijd, maar het wie wel een... Had die nog meemaken? Ja, Krakersrel. En wie daar ergens een grote poorn in de stad, dat wie dan bezet door krakers, ben ik wel niet geweest. En de vierde tijd van die begin die grote atoomdemonstraties krijg gewoon. Grootste demonstratie ooit, hè? Ja, ik ben beide keren. Ik maar doen als. Een miljoen mensen, hoe zou het zeggen? Ja, in Amsterdam en een keer in Den Haag. Daar heb ik maar doen. Bandenbom. Ja. Dus, en mijn eerste stikkie, wat ooit publiceerd is, wie een stikkie in de oude kranten, wie ik zie op een middelbare squal, zie ik in de squalkranten. Ik denk ook 16 wie of zo'ntje, ik ben meer de hekstekjes kleur dat die kernwapens die moesten er vooral net komen. Hè? Dus dat beweer ik dan maar als scholier van de RSG in Haas. Dat wie dus eigenlijk wat een column eigenlijk is. Ja, wie wat een column, ja. Dus maar ik ben daar in Amsterdam eigenlijk versoept ik zeg maar gerust. Ik vond de studie wel geweldig, maar ik kamer ik net zo vol. Ik doekte wel die boeken in. En daar verdwaalde ik dan ik haast wel in. Maar dan ging ik nog statistiek, kreeg er vak statistiek bij. Dat we natuurlijk om de zwakkere broeders wat te skift zien. Nou ja, en op dat moment had ik bij de zwakkere broeders, daar hiek ik zo'n hekel aan. Dus ik ging net naar die tentamens en pas het allerlaatste kon ik heen. En nou, dat misleren. Dat sneuvels, ja. Ja, en dan sneuvels. En dan heeft 2 jaar een studiebeurs gewonnen. En dan, toen moesten ze, als dan nog een propeduize helle hier, dus moesten ze het ophouden. Dus ik moest ophouden en ik moest in het eerst. En R.E.M., dit nummer zoals 1980, dat wie mijn tweede studie hier. Dat het bol van de sorry, I'm sorry. Nou, ik ben een beetje I'm sorry dat ik dat wat verknoeid heb. Want dat wie natuurlijk net nevens het zin van mijn adem.
dat wie toch wel wat een teleurstelling, alhoewel ze dat nooit werkelijk blikken hebben, maar ik heb me dat zelf wel ongelutst. Ik denk, waarom heb ik dat net beter doen? Viel je schuldig? Ja, ik viel het nog schuldig. Ja, waarom heb ik dat net beter doen? Maar ja, ik wie 18, ik wie hopeloos verhelen en dat beheerst eigenlijk mijn hele bestaan. Ik ben helemaal ten ondergang daar. Dus zeg maar. Kijk, maar het klinkt haast wat romantisch. Nou ja, Los, jongen, uit Wiener. je probeert het nou, zo voor hier letter. Het is misschien sneuvelen op die opleiding, maar er best net crashed als persoon, volgens mij daar hoor. Nee, maar ik realiseerde me wel dat ik mijn leven al wat omdraaien moest. Ik moest in dienst, maar waar ik in dienst moest, dat wordt nou een heel hier. Dus mijn zei, nou, doe ik eerst met het werk. Dus ik heb jaar lang rappelsjouwd bij de CPC in Frankrijk gewoon 50 kilo de hele trein gewoon vol gooien of klampen, helemaal een sorteermachine. Het werkt de tijd van dienstweigeren. Ja, dat hier dus eigenlijk van de hongerlijn, want ik wie jarig links ik heb in de context van die verhaal van krijg net heel verbazingwekkend voor. Maar ik hoorde zeg maar die. Ja, ik moest niet dienst. Ik had net dacht om dienst te beginnen. Wat zie ik nou? Ik ben net heel koor en ik dacht dat het misschien voor mij wel aardig goed best. Wijze zoeken. Nou ja, best erin beland. Om wat structuur te krijgen. En om die te hebben om nooit te denken. Want als je dus geen studiebeurs meer krijgt. Ja, en dan best die studie moet leren. Wat maar staan. Nou ja, een sekjes jou. Maar ja, daar wil ik niet van. Nee, maar dat wil ik net vanzelf. Dus ik moest niet dienst. Dan ben ik bleun. En het zie je maar. Zij zie je niet, toch? Ja, ik heb gesolliciteerd. Ik ben inlichtingofficier geworden. Ik ben KVV. Ik kort verband vrijwilliger. Eerst 4 jaar hier en ik heb nog 2 jaar bijtekenen, dus dat was 2 jaar hier. En ik ben aanzwaard als eerste luitenant in het leger. Ja, dus dat soort misschien. Dat soort mensen net zeggen. Maar, een militair spion. Nee. Ik ben oplaad bij de militaire inlichtingendienst in Hudderwijk. En dat wie die richting die ik hier. Dan wie het de bedoeling dat is dus de tactieken en de strategieën van het Sovjetleger. Alweer in het nazi-kriegers en daar advies over uitbrengen koerst aan die commandanten. Hè. Dus ik heb toen geleerd om hoe een leger trouwens loonskip heen wraakselt en welke tactisch belangrijke gebieden het eerst innomen worden, maar voordat een leger überhaupt verder kent. Ja. Nou, zo. Dus, en dat was best een mooi baantje voor mij, want dat was natuurlijk een beetje daar moest het wel wat bij nadenken. Ik hoefde net iets kuttensputten lezen en te verrekken van de kerel de hele winter. Dus ik vond dat wel, en dat hield mij wel stabiliteit. Dus, maar het was nu voor een beslissing eigenlijk. Hè. Als het juist dat ik zei, ik wie eigenlijk zo links als de neten, maar dat heb ik toen maar even op top zetten, zeg maar. Nou ja, het bewijst maar weer dat je de wijze van denken. Dat kan soms botsen mee, weet je, als mens soms een tap binnen, hoe een oren structuur, ja, hoe leven. Precies. En dat zijn maar weer dat beide kinderen dus. Die periode in het leger heeft voor mij eigenlijk goed best. Het was ook een hele persoonlijke. Ja, het heeft wel achteraf denk van ja, ik heb die tijd wel verdiend. Ik je beter eens een keer ergens een carrière in beginnen kunnen. Maar ja, dan denk ik, ja, maar waarin dan? He, toen ik 20 werd, dat wist ik al. Ik wist het niet. Want volgens mij ben je in diezelfde tijd naar Grijns naar de universiteit ging, toch? Of wie dat let? Nou ja, ik heb deeltijd gestudeerd nog. In de laatste 2 jaar van mijn contract ben ik circa op Veluwe en ik in Oostendrecht. En wie ik verantwoordelijk voor het opleiden van jongens die het met de blauwe helm op naar Bosnië en naar Kroatië gingen. En dan het opleiden bedoel ik moest zoveel actie over de cultuur in Joegoslavië, de culturele verschillen tussen die bevolkingsgroepen, de militaire stomme zaken. En ik moest dus eigenlijk lezen. Ik heb lezen aan zeelen vol soldaten, maar ik aan lietse groepjes, kolonels en generaals. En ja, hoe dat die leer ging, weet ik niet. Zij zochten van die functie in die dat misschien kennen zo en ik studeerde geschiedenis toen. In deeltijd, de laatste periode in Grijns. Dus die dachten van, oh, hier hebben we een luitenant en die studeert geschiedenis en die kent dat wel, dus die maakt dat maar aan. Komt u maar. En daar heb ik een soort invloed op me. Ik ben naar Sarajevo West, Wielstad Beskertenwaard. En dan zit hij in een Amerikaanse Hercules en dan doen ze de verkwarte, ik lees nog schreeuwen in een column, doen ze de verkwarte loningsprocedure, want de boel we besketten. En dan gaat het dus net zo.
noemen, maar dan gaat het samen. Je hebt het heel erg heel. En dan, nou ja, dus dat is... Als je naar de Griekse eilanden op vakantie is, had je het ook wel eens. Dus denk je van, nou, ik weet net of we dit redden. Maar, Ja. en nog eens een beetje erger dan net, ja. Maar ik heb wel een soort ik werd oren dingen geleerd. Hè? Hoe geweldig vernietigend ik het nationalisme van mensen wijs ken. Ik heb in Kassen, ik ben letterlijk slagjouwer geweest natuurlijk bij onze vier. Maar in het leger heb ik al in Bosnië omstapt. En, Ja, daar had je langere tijd zitten, hè, nog. ja, daarna, toen ik arts was, ben in trein, jongen, dat werd het leuk. Toen ben ik begon te schreeuwen, opiniestikken. Want ik moest die jongens neutraal opleiden. Zeg maar. Dat wist, het moest VN-mensen worden. En de beruchtjouwing, de hele slagjouwing in Nederland, die hield het meer pro-moslim, zeg maar, hield meer eenzijdiger, zeg maar. Dus en ik meer eer, ik van die Servische kant van het verhaal. En zo moest ik die jongens ik les aan. Dus zo heb ik opiniestickers geschreven, die hebben we links hier. En toen heb ik die hele boel eens een keer gekopieerd. En die heb ik naar Raymond Mulder gestuurd, die was toen hoofdredacteur van de Oude Kranten. En naar Geert-Jan Laan, die was toen hoofdredacteur van de Drentse Courant. En dan die ik een briefje bij van, nou, dit heb ik al je mooi maken en dit heb ik geschreven. En hij misschien, kan ik bij je stage erin? En van, ik wil graag slagjouwer worden. Nou, ik kreeg een briefje van Raymond Mulder. Ja, maar ja, doe daar maar een uitstel. En wat was dan precies? En wij was dan nog schreeuwen. Nou, dat wie dus, nou ja. En zo zit er immer in elkaar, denk ik. Maar van Geert-Jan Laan, en toch een hele oude man, die zei direct van, nou, er ligt wel een veldmaarschalk, zo schreeuwt hier. Dus dan kun je wel bij mij komen, kom maar. Dus ik heb 3 maanden de stage doen. Ik zie Krekkenjel hier in de sociale dienst. Ja. Want ik hier niks natuurlijk. Dus ik wie blij dat ik erheen kom. Ik heb in Assen heb 3 maanden omdoen en daarna hier ik een baan bij het persbureau Tameling. Kreeg ik al een beetje in Grace in de stad. Dus wij schreven over Drenthe en over Grace en over de politiek en wie een correspondent van de ANP. En dus daar ben ik de journalistiek inrollen. Dat wie in 1997. Daar waren ze verder op. Ik ga eerst weer muziek draaien van fantastische singer-songwriter muzikant Towns Van Zandt. Intrigerend man. Mr. Murder, Mr. Gold. Waarom dit nummer? Ja, omdat het net de meeste noemen zoals dat Townsje de meeste noemen zoals die draait op radio, dan denken mensen dat het uit het lippen tappen wordt. Dat is net de bedoeling hiervan. Nee. Dat wil ik net zeggen, dat het is dus geweldige, dat is echt een geniale singer-songwriter. Dus alles wat die man die in het is fantastisch. Maar dit is meer een upbeat nummer, maar een hele mooie tekst. Een hele originele tekst, ik zal er eigenlijk wel één wat te zeggen. First instruction, spirit me a game of stud, stakes unscarred by limitation between a man named Gold and a man named Mud. And the club filled Gold with greedy vapors till his long green eyes did glow, and Mud was left with the sighs and trembles watching his hard-earned money go. Flushes fell on Gold like water tins that paired and paired again. But the aces only flew through heaven, and the diamond jack called no man friend. Now the Diamond Queen saw Mud's ordeal, began to think of her long-lost son, fell to her knees with a mother's mercy and prayed to the angels, everyone. Now the Diamond Queen... Mr. Murd en Mr. Gold. Ik probeer het maar een beetje op zijn Amerikaans uit te knauwen. Towns Van Zandt. Heel erg Amerikaanse verhaaltjes, maar een geniale singer-songwriter vind ik persoonlijk. Maar dat vindt gelukkig mijn gast, die hoort ook bij de Vries, want die kan er mee ontzetten. We draaien de muziek van, ik neem hem maar even, de dichter en journalist. Aber, want we hier even... Eigenlijk het verhaal hoe het een beetje bij de Oude Kranten te lonen kan. Op een gegeven moment best had het oornaam van Jabik. Bij het Friese Dagblad. Oh ja, ik heb bij de Oude Krant nog wel gerecenseerd in het begin. Ja, in het begin toch, of niet? Ja, in het begin, nadat ik... Had het wat oornaam van Jabik Veenbaars destijds, of niet? Ja, ik heb het schoft die en toen heb ik schoft proza, Fries leren proza recenseren. Ja. Maar op een gegeven moment overstap naar het Fries Dagblad. Ja, ik was natuurlijk eerst, ten eerste was ik al uitjouwer in 2000, wanneer wie dat? 2006 denk ik, bij de Friese persboekerij. Dus toen moest ik al ophouden met die schreeuwerij van de kranten. Toen heb ik hier de Friese persboekerij fjouwer hier bezocht door aan te houden. Maar dat, toch allerhande oorzaken slagen dat net heel geweldig. Wist je die periode heel bot zelf ontschreeuwen? Ja, dit was 2006, dus toen ging ik al aan een dichtbundels schreeuwen en essays. En wie ik eigenlijk al... ik zie het bij Elsevier de lijst hier en bij Elsevier zie ik al de helft van de tijd op het werk Fries essays te
Fries gezeten te werken. Ik heb gewoon de mazzel dat ik vrij rap schreeuwen kan. Dus als dat... Dat is een hoog screwtempo gewoon. Ja, en dat had ik in. Daar staan een soort 10 uur haast om oren dingen te schreeuwen. Dus nou ja, Wat zijn Elsevier? Hoe bestaat het hoor ik al? Ja, ik zie die Grace en toen... ik kreeg verkering, mijn service famke, die wat in Grace wennen, dus die wie al in 1991 verhuizen, of immigreerd in Nederland. En toen begon in 1999 die NAVO-bombardementen op Joegoslavië, vanwege de Kosovo-kwestie. En ik wie daarover kritisch wordt, ik hier natuurlijk een soort, mij maar de Balkan houden niet leger. En ik hier daar heel duidelijke opinies over. En ik dacht, ik mag daarheen. Ik vond die vlagjaar gewoon heel min. Maar dat is een protest en Ja. best wel een periode. Kost er nog wel? Nee, ik ben er al heel wat net geweest. En net. Nou ja, het is, je hebt daar... Had je het afsluiten of zo? Ja, ik heb het afsluiten. Wie het heel wat op werk gerelateerd of houden het heel wat van die streek? Nee, maar je maakt ik zit zo in elkaar dat ik me dan ergens voor interesseer. Dan maak ik alles onjaand. Dan maak ik helemaal in opgaan kunnen. Dan word ik van alles wit. Maar als dat net meer kan, omdat je een oren functie krijgt, een oren baan krijgt. En je kunt dat net meer combineren, maar die oude interesses zijn. Maar ja, dan is het, voor mij is het, dan is het einde oefening. Want ik kan dat net combineren, dus ik heb dat aan de kant gekoud. Ja. Maar je kijkt heel wat hing je aan een bepaalde... Ik ben, wat ik er van mij genomen heb, daar hing ik dan aan. Een bepaalde politieke blik op eerst Europa. Maar ik heb een bepaalde culturele vakkaart. Zo wij nog steeds verkeerd naar die hoeken van Europa of net? Ja, dat vind ik. Ja, dat Ja, wij anno 2024 of net? Ja, ik heb altijd geleerd. Wat ik van de Balkan geleerd heb in die tijd dat ik mij met waande houden heb, is dat daar ben ik geen zwart-witte verhaaltjes op te hingen. Überhaupt net, denk ik. Nee, en helemaal net daar. Want er is zoveel bad in de skiernis. Er zijn zoveel verschillende perspectieven. Westo, die boel in misschien kist. Het broeit er nog en steeds, mensen zeggen heel oors naar de dingen. Ik heb gewoon geleerd dat juist nou dat is ik, de Russisch-Oekraïnse oorlog. Ik ben een van de mensen die net zo onder de indruk ben van het verhaal dat het daar de schuld is van Moskou en zo. En ik probeerde dat ik wel eens wat hoorden naar voren te brengen. Ja, het lijkt heel gevoelig. Dat lijkt blijkbaar heel gevoelig. Hè? Mensen binnen heel gauw hebben de neiging om partij te kiezen en om het goede ergens te situeren en het kwade aan de andere kant te situeren. Ik vind dat de eerste gauw vind ik in de westerse wereld een soort Hollywood verhaal van mij. Dan had je de bad guy en de good guy. De bad guy en de good guy. En in dit geval is het Poetin versus Zelensky. Ja. En dat is de story. En de beste van een van beiden, nou, dan mag je altijd voor de good guy geven. Een beetje James Bond haast. Ja. Maar dat jouwt nooit het echte verhaal. Hè? Nee, dat jouw net het echte verhaal. Hoe je erin stieren. Maar ja, en dat heb ik opstutsen van die Joegoslavische kwestie. Hè. En wat ik vooral opstutsen heb is die mensen zelf, hoe geweldig die mensen zelf binnen. En we maken het niet als een Kroaat binnen of Bosnisch moslim of Serviër of Oekraïner of Rus. Al die gewone mensen, hoe die zeg maar... toch in die wat achterblijvende of minder ontwikkelen krieten van Europa, hoe die vluchtje om oranje te blijven en hoe ze al jaar hun eigen familieskiertnis hebben en oortje en de skiertnis oortje. ja, want de oorlog hier begint ik wel wat te broeien, heb ik het idee daar. Of is dat nou een constant? Ja, dat is haast constant. Ja, er is altijd wel wat. Er is altijd wat, ja. Het is, nou hebben ze natuurlijk Oekraïne, maar als ze net uitzoeken, dan begint Hongarije bepaalde krieten van Oekraïne op te heersen, want daar werden niet nog Hongaars pratende mensen. Hè? Dat is al je naar de Eerste Wereldoorlog is daar het zonnig heen gegooid en die ene stuk Londen daarheen en het oren daarheen. En dus het is al je wat... Mensen werden niet dronken heen in sommige gebieden. Maar dat is voor het net uitdieten. Zolang had die EU... de ene kant van de grens beheerst en net aan de andere kant van de grens, nou ja, dan krijg je al je belangenstrijd. Gewoon wel er al bij, gewoon wel er net bij. Ik heb voor Elsevier... Belangenbotsingen, hè? Ja, als journalist heb ik voor Elsevier een soort schreeuwen. Toen kwam dat hele Eerst-Europa zo wat bij de EU. Toen ben ik een soort op reportage geweest om te zien wat die EU daar al budgetten van mensen en net budgetten, zeg maar. Dus...
Dus de hekken soort hoe skruwen. En Eerst-Europa bloot altijd ik wil mijn belangstelling houden. Ik al omdat ik natuurlijk uit Friesland kom, werd waar ik een beschate vorm van meerderheid en minderheid problematiek hebben. Dus dat speelt ik mooi. Maar daar kom ik haast nog wel op bij een oornummer. Dit Towns-nummer is eigenlijk meer van mij het kunstenskip. Net de journalistieke kant, maar de literaire kant. En Towns is, dat weer natuurlijk problematisch man. Die heeft elektroshocks kregen al toen hij jong was. En daar heeft hij denk ik een aardige reis van mij gekregen. Dus sociaal helemaal net onpast en alcoholist. En ik drugs, denk ik. Maar was zo'n verschrikkelijk genie in het maatje van Veskes. Ja, en mooi En tekst. het maatje van teksten. Ja. En dat is vaak wat in de muziek vaak vergeten wordt. Ik grut werd in de jaren 80. Wat hier me toen disco en symfonische... New Wave kwam op. New Wave kwam op, symfonische rock. En ik weer heel blied. In de einddagen een beetje van de punk. Hè? Ja, en nou, punk vond ik dat nog wel nieuwsgierig. Ja. Maar ik vond benamen die Amerikanen, die indie sfeer, zeg maar, indie muziek, heet dat dan. Die dat waarom ging naar die wortels van blues en bluegrass en Amerikanen. Wat R.E.M. eigenlijk dat vond ik wel mooi. Dat sleet ik wel rond bij die hippie Amerikanen uit mijn Wiedamertijd, zeg maar. En Towns is, dat is voor mij dat is ik wel mooi dat die man net heel veel mensen kennen die man, hebben nooit van mij uit. Dat is apart. Ja. Dus dat kun je zien, dus dat is geen mainstream. Als er iemand was, dan moest het toch wel even serieus voor zitten gaan. Het is net iets wat je moet aanzetten in de auto draaien waar je werkt. No? Nou, ik vind het eerst eraf, maar goed. Nou ja, dit nummer misschien wel. He, maar bij oornummers zoals denken van, waarom heeft die man hemzelf net om hals en kiel geholpen? Nee, precies, ja. We kunnen het voortblijven nog aan, maar we beginnen naar Ierse muziek. Ja. The Wind That Shakes the Barley. The Battering Ram. Ja, Battering Ram. Ken je dat niet? Nee. Dat was een Ierse folkgroep, en uit de jaren 70 vooral. Maar een jonger, dat is een geweldige stem. Declan Hunt heet die jonger. En als dat nou Google is, naar Declan Hunt, dan vind je niks. Behalve wat nummers van de Battering Ram, of daar had ik nog in oorgroepen zitten en had ik nog wat. Zijn naam komt dus wel voor als jonger op die nummers die je dan vindt. Dan vind je niks hoe zijn leven, niks. In een filmpje, dan is hij al in de 60, denk ik, of in de 70. Dan zit hij in een kroeg met wat maten, met een gitaar, zit hij wat jong. Maar dat is de hele minopname. En dat is werkelijk het enigste wat ik vind over die beste man. En ik denk dat komt omdat dit natuurlijk in de jaren 70 Iers nationalisme, dat hangt dicht in de IRA, jongen. En dat zult zien commerciële konsten net werkelijk grutter maken. Zeker net op festival hier. Hè? Dat denk ik net. Maar doe best het zien oorron. Ja, als dit is een bekend nummer. Hè, dit is baseerd op een gedicht van een Ier uit, ik weet net, 1850, 1860 of zoiets. En die tekst gaat eigenlijk over de Ierse opstand in de 18e eeuw in de Engelsen. En dan waren er heel wat Ieren om hals en kiel gebracht. En er waren soms die massagraven donderen. En op die massagraven waren weet schidden. En die barley, dat weet, dat slaat daarop. En hij zonk hier, die dichter die dit tekst maken had, die zonk door een man die zijn vrouw, zijn leefde of zijn fiancé in een steek liet, omdat de nationale zaak ropt, zeg maar. Hè. Spreekt hij dat hoor, zo'n verhaal? Nou, het hele Ierse verhaal, hè? Het punt is dat het heeft twee kanten, zeg maar. Omdat het natuurlijk het Ierse nationalisme in Ierland, of in dat land vaak toch wel een agressieve vorm krijgen heeft. Maar een soort geweld en bommenslagen in de IRA is het het is een teken dat je die kant in de gaten houden moet van het nationalisme. Maar aan de andere kant, de kracht waarmee dit nummer deelzet wordt en de uitvoering waarmee het zong wordt en de geweldige tekst, want het is een heel goede tekst, die liet ik zien dat nationalisme zeg maar een inspirerende kracht wijze kind, die een soort kunst produceert en die een soort
Nou, het zet zeker zaken onder druk. En onder druk ontsteert mooie kunst. Hè? Ja, dat is een hele mooie kunst. Dus, en ik maak dus, vooral op dat aspect, maar ik vaak aan Friesland denken, had ik dat dit soort Ierse muziek hier. En wij hebben natuurlijk, de hele oren achtergroen. Fries minder vol. Die vallen meer in zo'n dubbel identiteitsgevoel. Hè? Wij vielen dus Fries, maar wij vielen dus goed Nederlander. En die twee gevoelens die komen net zo vaak mooi nog in botsing. Maar die komen wel eens mooi nog in botsing. En tuurlijk, het botst wel eens, ja. Maar net vergelijkbaar met dit soort streken. Hè? Net vergelijken met dat, maar het is wel... De Basken, nemen ze maar op. En, Ja. Hast in heel Europa, de Grieken en in Frankrijk en Oerl, hast dat soort minderheidsgroepen wel gewoon. Ja. En nog steeds trouwens. Ja, en ik maak dus... Ik heb Waarom is die strijdje nooit ontstaan? Gewoon omdat we beter geerwerken gaan met de Hollanders? Maak het zo simpel zitten? Of leidt het dat door het karakter van de Friesen of zo? Nee, nou ja, ik denk dat het meer leidt aan... dat Nederland een liedse loon is waarbij die instellingen dus gauwer verdwongen binnen, zeg maar. Hè? En de mensen zien hier loon kon die Engelsen dat loon helemaal doorheersen en mensen eren haren en Ja, want wij bedenken hier nog een slag uit de 1300. ja, maar er komen maar 40 mensen op die 10 jaar. Hè? Dus Ja. dat leeft net weg. Nee, maar we hebben hier dat in 1800 was, dus hier misschien een heel ander verhaal. Dan heet misschien altijd Maar dat weet er net. in de periode van het romantisch nationalisme, Bart weer in de 19e eeuw, dan hier dat misschien Jote daar nog een volle grote Slagbewijs misschien wel hier een hele andere lading krijgen, denk ik. Misschien, maar aan de andere kant, Friesland is altijd, de Friesen zijn altijd aardig mooi gegaan in de Wolfits ontjouwing in Nederland. Hè. Die binnen net Noorden loopt misschien een beetje achter hier of daar, maar dat... In Grutlijn water best redelijk geerwerken, toch? Ja, en dat komt ik natuurlijk omdat die elites hier in de provincie, hè, de adel en de hegere burgerij, die hier natuurlijk volle meer belang bij de Nederlandse staat als de gewone man in de straten. Dus dat is juist al dat er zeg maar, van het begin van de 19e eeuw alle waarden wordt van de hele hoorn om duidelijk te maken zien dat Friesland wel eens weer een eigen karakter heeft. Maar dat eigen karakter, dat jij het heel erg bij Nederland. Dat is een part van het leuke van Nederland is dat er ik Friesen ben. Dus en dat is wel de heerskende opinie. Ik win. Wij hebben hier... Hè? Tot op de dag van Joert. Tot op de dag. Wij hebben geen feeling bij hem voor werkelijk nationalisme. Het is... Nee, heel snel als een idioot die te volle whisky op had. Ja, van de grap. We met Brexit uit Nederland en uit Europa, maar Ja. dat ben je de telegrappen. Maar ik maak daar nooit zo oer uit dat debat, want dat leert af van zaken die je wel verhoren kennen. En die het werkelijk wel... ik verhoren weer maten. Ik heb nou bijvoorbeeld, het onderwijs heb kwart gewoon, ik heb geen Fries onderwijs gekregen. En een van de dingen wat ik wel eens zo schreeuw, is het brek om werkelijk goed Fries onderwijs nog onder de dag van Joerta. Dus, en dat is wel een strijd, zeg maar, die vierd werk in en die ik vierd wordt. Die maar ik volle meer van onderop komen, toch? Dat zou het zeggen, hè? Maar wij wel eens wat te sloppy. Ja, maar dan heeft ja, dat vind ik al. Maar dan heeft wel dat dubbele identiteitsgevoel. Maar net de bot. Net de bot, want wij stappen. Ik heb er les in kalmers kunnen. Dan komt bij de benzinepomp en dan zei ze, ik moest aanrekenen en dan zei ze pomp jouwer. En dan zei ze, wat zegt u meneer? Ja. Welke pomp? Ja. Nou ja, en dan wat zei je? Oh, sorry, pomp 4. En wij binnen dus, dat is voor u, dat is wel iets om even stil te staan. Aan de ene kant is dat voor u helemaal geen punt, dat is normaal. Hè? Wij praten waarschijnlijk makkelijker Nederlands als Fries. We schreeuwen in alle gevallen wel makkelijker Nederlands als Fries. Maar dat betekent dus ik dat je in het Duits geleerd heel makkelijk oerstappen. Dat er net een hele grote taalgrace bestaat. In het sociale broeken van taal. En dat is helemaal niet... Want ik kan heel veel Nederlandstalige gasten en Friestalige gasten. En je jumpen wat heen weg. Dus dat is helemaal net een probleem. Nou, dat kan wel, maar van mijn gevoel net. Nee. Voor mensen die beide taal beheersen is het geen probleem. Nee. Maar het is natuurlijk wel zo...
je moet er net vieren dat er wel wat barren maat om die Friese taalbeheersing. Want door ze praten we haasten en schreeuwen we haasten alleen nog maar Nederlands. Dus, Nou ja, en het Fries verhollen ons steeds meer. Hè? Dat is... ja, dat is juist. Zo, ja, wat mij er nog aan, ik weet het net. Een van de redenen dat ik een Friese column schreeuwen wil, is natuurlijk om een beetje een fabieltje aan. Ik schreeuwen hoe... wat voor Fries wil ik nou eigenlijk schreeuwen? Wil ik nou heel eptig Fries schreeuwen, zoals dat heet? Dus dat alles gay Fries is. Nou, dat wil ik net al gewoon dat ik iets is om Martin nemen. Nou, en dan kiest ik nog mooi Fries schreeuwen willen. Dus, en dan kiest gangbaar Fries schreeuwen. Nou ja, en de kunst is een beetje een liekweg tussen die draaien soorten. Ja, maar Fries te vinden. eigenlijk mij de tijd waarin we leven best wel een compromis. Neem de titel van die bundel, we hebben het aan zo haarcellen, bloedprikken. Ja. Wat in Geef. Ja, geen Fries is dat bloed prippen. Hè? Ja, prippen, ja. Bloed prippen wijze matten. Maar ik denk, ja, dat zou ik niet dienen. Nee, dat bedoel ik. Maar dus dat daar maak je dus echt op een ja. Nou ja, als je dat dus Net al te ingewikkeld. als je dat dus op de voorkant van die boek zet, Ja. dan is het eerste wat mensen denken is net, wat heeft die bloedprikkerij? Wat zou dat met maken? Maar dan denken de mensen, wat weet je, van die hebt Fries niet een witbroek wat ik nooit zei. En dan slaan ze het door. En dan slaan ze het door. Maar goed, het journalistieke Fries wat ik voor de kranten schreeuw is wel duidelijk oor zoals het Fries wat ik in de bundel schreeuw zelf. Want het blijft wel een uitdaging om die taal zo vol mogelijk op te rekken en uit naar te scoren en op te hiesten en wist wel. Dus om er wat maar te doen. En dan mag je alle... Ja, ik mag graag in die historische wetboeken omslaan. Dat is het woordenboek der Friese taal. Dat hele grote wetboek van zo'n 12 delen, dat staat op internet. Dat is daar zo'n ziekje. En dat broek ik een soort en Waling zien. Dat wetboek uit 4 delen. Het laatste deel van 19half. Waling Dijkstra zien, ja. En dat mag ik graag even zien wat hij ervan zei. Dus ze steekt oer een beetje op. En daar is dan hopelijk wat creatief mee om. En zonder dat de mensen verliest, zeg maar. Hè? Want ik heb wel eens het idee dat er zijn natuurlijk mensen die muziekje van het Fries een soort wetenschap te maken, dat alles logisch wijs maakt en beredeneerbaar. En dan krijg je dus dat die in Friesker.nl, als dat het meertal van paken opziek is, dan staat er paken. Nou weet ik net of je ooit 2 paken hoorn hebt. Nee, er wordt 2 pakers, ja. Maar ik hier 2 pakers. Ja, ik 2 pakers. Dus dat zijn dus van die momenten, dat is die vervreemding feels. Van hier is dus een taal, dreeuw, die het net de minus is. Want ik mag wel graag mooi Fries schreeuwen, maar ik zal nooit paken schreeuwen, omdat dat nevens in woorden specialist een beter meertal is als pakus. Wat iedereen broekt. Dus nou ja, dat is echt... Ik denk wel eens dat mensen Fries leren willen. Hetzelfde best Hollandstalig. Nou, dan heeft het een mooi probleem. Dan ben je het net klaar. Want zo krijgen wij, ik bij ons op werk heb, op kranten, dan komen er stagiairs of mensen die het programma maar draaien. Die zijn bijvoorbeeld Nederlandstalig, maar die willen graag Fries leren. Want ze weten wel dat ze natuurlijk wel zo'n mensen die het Fries citeren, maar die steken. Nou, ik benijd die mensen net, want dan denken ze dat ze het goed doen. Zat het hun leert wordt door de haarvoek dat ze dan een cursus doen. Maar dan is dat net altijd wat ik ze onbevel je zo om te schreeuwen. Nee. En mensen raad je dus gauw in het tees. Maar die Friese taalpolitiek. Ze is maar Iers wezen en Iers praten willen. Dat is helemaal een dingetje. Nou ja, het trieste natuurlijk van Ierland is dat zij Gaelic van arts praten, maar daar is niks meer van horen. Nee, volgens mij wordt dat... Nou, nee, daar is haast niks meer van een beetje in stand houden, maar dat is wel heel erg... Er is een officieel taalbeleid van Gaelic. Maar het leeft net echt, hè? Het leeft net, nee. Want ja, het punt is, daar gist ik ten onder de commercie in. Dus als dat wat worst en dan begint hij in het Gaelic iets uit te brengen, bijvoorbeeld een lied. Nou, dan wist zeker dat het alleen maar de mensen bereikt die dat verstaan kennen. Ja. En dat ben maar ambitie. Ja. Dus ik die praat Engels. Ook een hele mooie... Maar een heel mooi draai erom, hè? Ja, mooie tongval. Ja. We gaan hem draaien. The wind that shakes the barley. Ons zullen ze dat ze op zijn Iers vast heel oors uitspreken. Ja. I saw thy kissed away her tears, her soft arms round me clinging, when suddenly the foeman shot from out the wild woods ringing.
The bullet pierced my true love's heart in life's young spring so early, and on my breast in blood The she wind that shakes the died. barley, the battering ram. Nogmaals, gastvioort, Abe de Vries, die kwam je mee om. Ik koer het net, prachtig, mooi. Ja, het is ook wel klassiek hier, wat je denkt van volkmuziek uit die hoeken wij, dan krijg je dit, hè? Ja, maar het is wel zo, als je ook een soort Ierse muziek beluistert, maar dan vind je haast nergens die zo'n inkringende stem als die Declan Hunt. Ik weet niet wat het is, hij heeft zo'n... Dan mag je gewoon luisteren, er zit een charisma om die stem heen. En het mooie is dat ik net niks vinden ken op die man. Nee. Dat is niks. Mysterieus. Ja, Dat jerk een beetje bij Ierland. ja dat denk ik. Ik val die, maar soms doet bloedprikken vallen er wel. Want ik vind het heel raar om een dichter in uitsturing te houden zonder een dicht gedicht van hem te jaren. En bloedprik is ook de titel van die dichtbundel waarom je zist. Soms die vallen er wel. Ja, bloedprikken. Nog één dag om te belibben is het restmoenen. Achter die huis hingen het biemt vol baaien. Van zij de zijde is de zinne die het komt om Bormans witte fietshok te streken. Wielst een zwarte kat uit de vensterbank juist en de wie net meist die dat door de borden roest. Maar in de boese het watskip van de snuitslag. 4 waai een dolle hoen houdt net op van blaffen. Misschien bedoeld als een grote baas. In een blommenplaaktuin achter de fruitbosk. Dat, wanneer, dien boykes in verdwoenen. Haar skaden skaaien uit naar de foto's boven de bank. Dan komt de dag dat is bloedprikkers is. En de boeken tellen mast, die is net skreun hast. En nu gist eruit. De blauwmellies steen rucht op in de bieten die dag. Van het weet bleef enkel de ruchte oer. Maar in de helte van de regen bedobben luidt nog het goud. Een zang om te zongen, van de boeren, van de eerbaaiers, vat het lofbanen begint. Prachtig. Het is het eerste gedicht in de bondel die het in begin november presenteren is. Ja, maar even de vraag die ik vaak bij muzikanten hoor naar CD stel. Wie de zwieren bevalling of net? Nou, ik ging het een deel, een part van het materiaal hier als maken. Zoals het laatste skift is een oerzetting van een 12-delig gedicht van Jozef Brodsky. Dat hier ik al in 2006 schreven. Maar ik hier nooit de kans vond om dat zinvol in een bondel onder te brengen. En een liedspad van mijn oorspronkelijke eigen werk. Die eerste 2 schriften van deze bundel hier ik al maken. Ik al schreeuwen. Maar zeg maar, ja, die ziekteschiernis van Twailin die joeg mij. En die heb ik broekt om een redetriet te vinden. Zeg maar, om de waardering aan te brengen. En als die redetriet betacht heeft. Dan jouwt hij dat ik de kans om nog nieuw materiaal te schreeuwen. Omdat je wist, werd het in onderbracht worden maat, zeg maar. Dus zo werkt het bij mij meestal altijd dicht zien. Ik maak eigenlijk weten weg het in Gruttelien oor Hevesil in zo'n bundel, want ik schreeuw net alleen maar enkele gedichten, maar je schreeuw ik altijd, ja, ik schreeuw tenminste niet altijd een bundel, of ik werk gewoon een bundel, of dat heb ik in hollen. En pas dat ik dat een beetje bedacht heb, dan kan ik schreeuwen. En als nou deze bundel heeft, die eerste 2 schriften ben van mezelf, dan heb ik een schrift met een oerzetting van gedichten van Anna Akhmatova. Vraatverneemde Russische dichteres. En het laatste schrift is dus van die Jozef Brodsky, die een Russische dichter wie. Waarom specifiek deze beide dichters? Nou, dat is eigenlijk zo het centrale idee achter deze bundel is Arsky eigenlijk. Dat heb ik bedacht als reden trier. En dat is juist dat ik dat is één ding. En het tweede ding is dat er duidelijk een man-vrouw tweedeling in die bundel zit. Hè. Het eerste schrift is vrij zacht, vrij intiem. Zo zeg ik, dat is een vrouwelijk schrift. In het tweede schrift dan ben ik veel meer, dan ben ik gedicht maar veel meer bravoer en maar wat zwetserij en
oerdreeuwing. En dus dat is wat een wilder, wat mannelijker, zoals misschien tekenskift. Beetje machismo. Ja, en dat wordt dan, zeg maar, het tweede skift is binnen die Akmatenwijk. Dat is weer een hele vrouwelijke, gevoelige, subtiele gedichten binnen dat. En het laatste skift is Brodsky weer. En dat is weer zo'n Brodsky was een oude hoer. Een briljante oude hoer, zeg maar. Dat is echt bier. Dat is, nou ja. Dus de hesten, die man-vrouw skiing of die opvolging. En centraal daarin staat eigenlijk skiën. Nou ja, die eerste twee skiften van mezelf is dat wel duidelijk. En dat is de aanleiding van mijn ziekte. Toen. Bij Akmatenwa is het zelfs die haar eigen thematiek, die net mijn thematiek is, maar die rocht het haar ik heel erg tegen haar love interest, zeg maar. Werd ze Arski verneemt. Zij binnen gedichten die binnen rug de mandelstam, die een Russisch dichter die het verballen is naar Siberië. En het laatste gedicht is die cyclus die het Brodsky kreun, toen die verballen waard uit de Sovjet-Unie waar. Dus hij werd uit het loon uitgekopt en hij daar het op Cape Cod. Amerika toch is Amerika, dat is het beroemde stroom van de Hege Rijn. In Amerika is dat hotel en dan zit hij in een hotel en hij zoekt daar en hij denkt toen wat er al je bad is. Nou ja, en dat is dus een aarskier van zien, want hij vrouw en een band in Rusland, die ben er ik bleun. Die ben net mooi meegegaan. Hij is dus zelf voortgang ongespoord door het regeren zelf. Maar dat is dus zowel een aarskier als een nieuw begin. Dus uiteindelijk komt die bondel uit op een nieuw begin, zeg maar. Dus ik heb die 2 oerzetten skiften die binnen er net in zet om nou maar eens even te leren dat ik wel een gedicht oerzetten kan. Nee, die maakt die onderdeel uit van de compositie. Comploteer het verhaal eigenlijk. Ja, Vertellen die vertellen een verhaal. Is het tafel dat beide een link hebben met Rusland? Nou ja, want ja, ik kan wel zeggen, Brodsky heeft de Nobelprijs gekregen. Akmatenwa is zonder mis een van de allerindrukwekkendste vrouwelijke dichters die ooit bij de Grutte naam. Toevallig komen ze uit Rusland, maar ik wel gedacht, het is ik net. Dit wil zeggen, het is ik een. Daarnaast is het een signaal wat ik al aan wil, van ja, wij binnen een Europese cultuur. Ja, we willen een broodcultuur, ik nog. En het maakt net zo wijzen dat wij een part van uw culturele erfenis aan de kant komen en daar niet meer van weten willen. En dat liep het natuurlijk een beetje aan de hand te wijzen, daardoor hier maar Rusland. En dat signaal wil ik een beetje aan zeggen. Maar het is net het belangrijkste, maar het zit er wel wat achter. Wat voor screw bist u? Doe zij hier al verzameling aan kleer te lezen? Begint er dan nog gewoon te schaven en te loeken en te truwen van maar het nog beter? Of kist gedichten lezen lid? Gedichten, in mijn optiek ben gedichten nooit al. Nee, daarom. Dus je schreeuwen wat en... omdat het een spel van de verbeelding is. De verbeelding zit nooit stil, hè? Nee, de verbeelding zit nooit stil en je ideeën over hoe dat, wat er al je ken en net ken, verstaan ik nooit stil. Nou ja, en ik kan me voorstellen dat die perceptie op dat hele verhaal toen ziek wist. Dat veroordeelde ik. Dat veroordeelde ik, naarmate het weer verder van die komt. Dus was dat dorst, is dat besluit op een stuit. Nou heb ik dit gedicht en dan heb ik dat een paar keer bezongen. En ik heb ik dan 2 keer omgegooid. En ik heb er wat bij dienen en ik heb er wat doordienen. En nou zouden we er maar op met dat gedicht. Dus mij les trouwens? Nee, ik schreeuw een bundel en dan heb ik wel iemand van mensen die ik dat in concept, dus even tastjuur. Epidam had het heel lang mijn bundels van de tijd bezoeken. Ik kan me voorstellen dat niet nodig had. Ja, en ik heb Epidams in bundels vaak bezoeken voordat ze publiceren waren. En het is fijn om een klankboer te hebben die hij even confronteert met waarom is je zo vaag. Of Hessel in de gaten, dat is hier wat oorzaak is daar. Dus dat ja. Of dit wordt maar even, dat past je helemaal net. Dat is net niet. Nou ja, zo. Dus je keert ze wat heen en weer. Ja. En dat is hartstikke mooi. Maar uiteindelijk is het maar niet eens een barn. Want je bent die teksten. En dan gooit het in een publieke arena. Ja. En dan was het machine wat ze er maar doen. En meestal doen ze er niks mee. Want als de Fries dichter er bijna wist, dan wist in die werkzaamheden tracteren op... als een bundel schreeuwt op... als het mazzel heeft een recensie in de oude krant van 200 woorden. En een recensie in het Fries Dagblad van een beetje groter. En er komt nooit een CEO die werkt in de maand of in Ens af.
En dan kiest het verder wel schudden met die bundel. Ik bedoel, dan kiest op Facebook nog eens even op. Je krijgt dus altijd, hey, ik hier een bundel. En die uitjouwer kan dat ik nog eens doen. Maar je hebt dus een marginaal kunstnisbestaan. Als dat dus... Is dat trouwens, ik onderbreek je, dat er een dat vers 12 op je hast? Ja, wij hebben dat misschien twaalf, Friedrich Riemersma en ik hebben vers 2 opgebracht in 2015. Maar ja, en dat is idealisme. Dat is dat je wil... Een beetje je eigen podium creëren. Ja, je wil dat er wat bad. Je wil dat er een bepaalde kwaliteitsimpuls ontstaat. Je wil het voorbeeld Jan. Want we hebben gewoon een hele cultuur. Waarin heel veel mensen er nog een heleboel leren maken. Of gewoon geen ocht in hebben. Of het gewoon net doggen. En iedereen wil graag wel zijn eigen dingetje doen op een podium. En voor een camera. Ja. Maar er zijn heel veel mensen die willen haar boeren over een oor zien werken. Om daar eens wat over te zeggen. En dan net alleen geen aankarrende zin. Of maar het idee van ik ben hier de grote karmaster. En ik vertel hoe het maakt. Nee, maar gewoon als uitstellen doen. Van soort het net samen kennen. Of soort dat net het doen kennen. Nou ja, en ik... Ook al prikkelen. En ik doe dat misschien wel eens wat... Ik recenseer natuurlijk al heel lang. En ik doe dat misschien wel eens wat maar je... te stellig, dat leuk ik wel, maar je wil... Ja, je te stellig wezen, weet je? Nou, ja... Je vindt iets en je schreeuwt op, toch? Ik vind alle creatieve muziekje natuurlijk is de moeite waard. En dat maar wij verklappen. Maar net alle resultaten maar wij verklappen, snap je? Dus, en we doen in Friesland wat te volgen van het is mooi dat het première, mooi dat ze doggen en dat applaus. Maar nee, dat is maar in je kant van de zaak. De andere kant van de zaak is wat is normaal geproduceerd en wat is daar het effect van, wat is daar de bedoeling van, wat voor resultaat heeft dat? Waarom heeft het zo niet? Nou ja, en dat partier, dat vieren wij haast net meer. Hè? Hier is dus iets in Ensaf in Varsk, wat ik opgerucht heb in 2002. En in vers 2 zochten wij die discussies wel los te krijgen. En terug 3 GC's te schreeuwen gewoon. Ja, en dat bezwaar het jou net een groot publiek, maar het zwaar het wel voor dat die ideeën binnen te meesten. Ik ben net voor de polemieken meer dus, wat dat onbelangrijk is. Nou, je hoeft het niet eens polemieken te schreeuwen, maar al wie het maar... Het wordt zo'n show, denk je. Lessen is Jacobus Minkstoen. Giesbert Jabeksprijswinnaar. En ik zie dan... Ik heb niet in mijn mooi aan voor hem geschreven. Weet ik het, 4 heel goed worden. En dan... Ja, je beziek je aan de jongens in poëzie, zijn dichterwijzen rucht te doen. Wat heeft dat betekend? Ja, en ik zeg, ik heb het ding lezen en ergens die vooral, vooral over een oordeel van zijn leven gang. Hè? Dan gaat het over het psychiatrische dat bedoel ik, dat geschiedenis van die jongen en over alle nuivere kluchten die eruit hellen. En dat is al heel leuk, maar dan denk ik van, maar even, wij gaan hier een dichter. Ja. We gaan hier in die gedichten schreeuwt. Praat over in poëzie. Dus. Praat over in poëzie. En natuurlijk, de biografie is daar nooit helemaal los van te zien. Dat is al je best. Maar ik vind het beskaamd. En ik hoop net dat dat een trend wordt. Maar ik zie wel dat dat wel heel iets vaker een trend is. He, want ja, we willen al jaren blijkbaar human interest. En dat is makkelijk. En poëzie, dat is natuurlijk dreger. Dat kunnen we net samen dit of dat van vinden. Dan maar we indoeken. Dat kost het tijd. Ja. En goed. Dus vers 2 wie een prachtig... Ik heb er aanlezen hoeveel essays van schreeuwen en Friedrich wie ik. En kritieken. En de merkst dus dat net die daadwerkelijk meer op zit te wachten. Wij hebben geen... Dat is natuurlijk al een stokje voor mij. Aronieren. Wij hebben geen werkelijk literaire cultuur meer. He, dus ik heb me nou maar waar ik die extra soort waande houden. Dus ik ben een 19e-eeuwse volksschreeuwer. Daar ben ik al in 2015 mee begonnen. En daar ben ik nou mooi ondergang. Dus dat is haast al 10 jaar hier. Nou ja, en dan krijg je dus de respons van... Nou, Goff Jensma en nog 2 mensen. En that's it. Want net in je wit er eigenlijk wat van. Want er is geen cultuur waarin zo'n studie een vruchtbare braaien fine kind.
En als ze er al wat van weten, dan denken ze, nou, ik schreeuw me niks. Dus daar werken ze in een soort luchtbel, in een soort luchtledige. Ze hebben in een, Niemands land, ja. Ja, en dat is frustrerend. Hè? Dat is, want Er komt niks waarom. er komt niks voor om. En dat is voor mij lastig. Want ik ben natuurlijk mijn promotiestudie begonnen. Oerwaling Dijkstra. En als het samen biedt, rond te fienst voor was dorst. Ja, dan realiseert hij van, ja, maar ik steek hier bergen 10 in. Maar ken ik dat misschien net beter ergens hoor, steken. Dus nou ja, daar zit ik nou wat mooi te pielen. En ik ben maar even zien hoe dat komt. Hast in ieder geval, vind ik, een prachtige bundelskreun. Kost het wat moeite om ze te lezen, maar dat mij. Dan Ja. ben je je best even van de ik ben geen criticus, dus de kerst haast verder net zo vol om mij. Maar ik vond een aantal gerichten prachtig. Dus die deel zet naast het hiet bloed prikken. Skrutter Abe de Vries, hij is te verkrijgen wol in de winkels. We kunnen nog hier een nummer draaien, Abe. En ik nodig je bij deze uur om weer eens deel te komen. Have het er nog eens. Ja, ja, de graag. meisje van deel 2 bij Ja. deze. We gaan er nog in horen, denk ik. Ja. En een ander verhaal. We gaan naar muziek. We gaan een beetje optimistisch eindigen. Tenminste qua klanken in ieder geval. Ja. Een beetje up-tempo. Poolse band. Poolse band. Die kan daar. Wat voor kissengroep? Of is het... Nee, het punt is, ik ben natuurlijk op de Balkan heb ik een soort West. Ik kwam daar in Belgrado bij een wat aristocratische familiegast in een huis een paar weken. En die hier een cassettebandje met muziek van de groep Kaliak. En dat is een zigeunergroep uit Hongarije. Mensen komen uit het grensgebied tussen Hongarije en Roemenië. En ik vond die muziek fantastisch. Want dat wie die originele zigeunermuziek, maar hele mooie melodieën. En dan van die mensen die roepen dat. Hikka. Al je stemloeden worden dat je omgooid. En toen dacht ik, toen ben ik meer naar die eerste Europese folkmuziek begon te luisteren. En ik dacht, ja, ik moet van Omroep Friesland even een mooi toegankelijk nummer uitzieken. En die Kanda is, ik weet niet dat die groep nou bestaat, dat is een Poolse groep. Maar die door zigeunermuziek uit de hele bank aan waaien. En dit is de typisch aan. De Ketri is een klassieker in die zigeunermuziek. De tekst stelt via de net volle voor. Ik leuk altijd over een vrouw die een man shirt en een mooie man. En Eindigt het toch En met daar eindigen we het toch wel met een leefde. ja, dus dat, maar ik weet niet wat zo'n jongen eerlijk zijn. Want ik ken je, dit is zigeunertaal, die beheers ik net. Maar het gaat puur om de muziek. En om de willen die er, de levenslust die er uitspreekt, zeg maar. Dat heeft me altijd, die mensen die wie net toen ik daar wie in die oorlog die het stritten heren en die hadden zo volle problemen, maar die bleven trokken in en die genezen hun kapot. En daar heb ik wel bewondering voor. Dank u wel. Graag gedaan. Suka, suka,